Welcome, vismensen. It is the month of October in your house. Vismensen is the 12th house, niet vergeten. Vismensen, je bent in the 12th house. Now, this is a family situatie dat is gebeurd. In de family situatie have heel veel te maken met geld. Dus heel veel van jullie vismensen, geld komt terug omdat mensen krijgen inzicht en recognize wat een young mad person heeft gedaan. Een young mad person kunnen gebruiken jullie vismensen, family informatie en data. En deze person wordt gepakt, oké? Dat is, je huis is goed. In the house of quarter-term contractual overeenkomst, zaken en dat soort dingen. Het gaat goed. Mensen recognize wat Leo heeft gedaan. Leo en zijn man is gepakt voor nemen heel veel geld. Oké, dus dit komt op. In de eerste week, er is een situatie waar heel veel communicatie, informatie is boven water gekomen. De N voor een Leo-vrouw. En some sort of a contractual overeenkomst dat een Leo-vrouw had gedacht dat ze zal krijgen, gaat niet lukken. Een ram, some sort of a contractual overeenkomst of a buitenlander ram. En een weeskal. Verdriet, omdat een weeskal krijgt geen nieuwe start en geen nieuwe contractual overeenkomst. Mensen gaat dat best wel zien. Dus jullie vismensen gaan nou achterkomen hoe een ram en zijn partner at some sort of a new start krijgen. Dat komt op in de eerste week. In de tweede week, sommige van jullie moet financial help. Je moeder of is a sick person. Tweede week, a person is sick. A standbook person gaat jullie helpen om some sort of a leugens en deceptiveness van een ram even achter te komen over wat een ram heeft gedaan. Some sort of a contractual overeenkomst. Mensen recognize hoe een tweeling had some sort of a contractual overeenkomst kunnen krijgen. Mensen recognize dat een weeskal en zijn partner have this data en informatie van je huis en je data en informatie aan een tweeling gegeven. Mensen ook krijgen inzicht. A young standbook person is under some sort of a bescherming van overheid. Deze person kan je kind of a family lid of zo, omdat mensen recognize dat een tweeling person gebruikt deze person data en informatie. Oké, dus mensen nou is op zoek en recognize wat een ram heeft gedaan en krijgt informatie over een situatie. En deze situatie is snel. Het gaat langzaam en onderzoek was gedaan aan een ram en mensen krijgen inzicht over deze ram en wie deze ram is. So, mensen nou krijgen en recognize dat de moeder of a standbook is a crave person en deze person is dood. En dus mensen nou recognize waarom een standbook person geeft uit de naam van iemand, want het is de moeder van deze standbook. En deze standbook probeert ze door de moeder informatie te beschermen. En dan mensen komen achter dat door de moeder informatie was verbruikt. Mensen nou krijgen inzicht over de huwelijk van een tweeling en zijn partner. Mensen nou recognize hoe een tweeling en zijn partner is zo rijk geworden of hoe ze komen aan zoveel geld. Mensen recognize dat een tweeling en zijn partner was onder de dingen dat was niet van boven water. Bescherming komt voor een young standbook person. Deze young standbook person was door heel veel chaos en is door dat weeskal documentatie en informatie van deze young standbook person doorgegeven. Bescherming is aan deze young standbook person. De eind van de mother van een Leo, de eind van een Scorpion. Een Scorpion heeft iets gedaan. Mensen komen achter. Mensen recognize wat is gebeurd met een situatie concerning een Scorpion vriend of een Leo vriend. Ik zie dat jullie einde relatie. Succes voor standbook person. Een standbook person gaf op en laten zien dat een conflict dat was aan het gang met een Leo en een ram, that there was some sort of a fraud and diefstal, and dit come out dat een Leo
en maak creëer some sort of a leugens en chaos. Mensen now recognize that some sort of a contractual overeenkomst dat een weeskal en een Leo hebben is hetzelfde en is niet van ze, is van a dood Pisces en die mensen verbruik en hebben gefraudeerd en gebruik a dead Pisces dat en informatie. A Ram en een Leo is nou gepakt voor de daden wat ze heeft gedaan. Dus mensen gaan nou recognize de leugens of a Leo en a Ram dat die had gebruikt a dood visperson dat en informatie en profiteer van heel veel geld. Leo man, Leo vrouw en haar man as Scorpion is in heel veel problemen, surrounding heel veel geld. Mensen nou komen achter wat deze mensen heeft gedaan. Problematic situatie komt op. Leugens en deceptiveness over some sort of a offer that a Ramman and the vrouw have, some sort of a contract that the Ramman and the vrouw have. Mensen recognize that deze Ramman uitgelikken en bedrikker en mensen in het buitenland recognize dat deze Ramman en zijn vrouw sprak de waarheid niet. Here is the energy van de eind van een Ramman omdat mensen hebben heel veel documentatie en informatie kunnen verzamelen en recognize dat een Ramman had some sort of a buitenlander contract van iemand anders en het was de moeder van een stembok dat en informatie dat hij gaf aan zijn vrouw om some sort of a new start te krijgen en overheid buitenlanders overheid is nou gezamenlijk werk om te controleren deze man en recognize dat deze man en zijn vrouw hebben een buitenlander vrouw, dode vrouw informatie en het is de moeder of een stembok in Nederlands. Mensen in authority nou krijgen inzicht en recognize a foul play dat was gebeurd. Heel veel mensen is nou gepakt voor oplichterij van heel veel geld, belasting geld door dode mensen data en informatie te verbruiken. En het is dode mensen in Amerika dat die mensen gebruiken ze informatie in Nederlands. This is zeer positief voor jullie vismensen. Heel veel geld komt terug naar u en je familie. Omdat je familie mensen recognize dat een jong meisje en zijn familie verbruiken jullie vismensen informatie. Of hebben genomen jullie vismensen informatie om some sort of a new store te krijgen. Dus heel veel informatie is nou buiten gekomen over hoe buitenlandse mensen krijgen kans in Nederlands te komen. Heel veel van jullie vismensen gaan nou recognize dat er was heel veel fraud en foul play. Heel veel van jullie kreefmensen staan teken een Ramman en wat de Ramman heeft gedaan. Jullie vismensen staan stevig in je schoenen dat de Ramman met heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen nou recognize omdat mensen in authority komen achter hoe een Leo en een tweeling is in Nederland terechtgekomen is doordat mensen gaf ze andere mensen data en informatie dat leven al lang in Nederlands. Een maakvrouw is nou in heel veel problemen. Een maakvrouw en zijn familie is in heel veel problemen om data en informatie van jullie vismensen om te affect of gebruik en verdient heel veel geld. Informatie is hier. Informatie komt uit over een jong maar buitenlander en wat hij of zij heeft gedaan. Dus zo. Dames en heren, het is schoonmaken, oké? Heel veel van jullie verlos jezelf out of some sort of a moeilijkheid. Dat is goed. 11, duality in de eerste week. In de tweede week, we hebben 96. En komt to some sort of a oneerlijke situatie dat was gespeeld. Moeilijkheid, 17, infinity. Sommige van jullie, dus is je, de derde week is je geluksweek, vismensen.
Alles wat je wil gaan doen, doe het in de derde week, oké? Vierde week is ook zeer positief, omdat de derde week is de infinity of 8. De tweede week is dat je bent op, de vierde week is dat je bent op de juiste richting in je leven. En dit is zeer positief. Dus vanaf, het is een goed maand overal. Maar vanaf de derde week is wanneer de miracle, de magic, alles gaat in elkaar vallen. Namaste, tot volgende keer.